Natuurlijk leerde ik de Friese poëzie kennen via bloemlezingen. De Spiegel, de keuze uit het werk van Postma. Het waren boeken die ik als poëzieliefhebber had gelezen. Ergens in het midden van de jaren 90 van de vorige eeuw. De echte vonk sprong echter pas over na het verschijnen van Droom in blauwe regenjas, Dringen in blauwe ranjas, waarin Seert Bruinja en Heinja Pilarides hun tweetalige keuze uit de hedendaagse Friese poëzie presenteren. Het lezen van deze bloemlezing gaf mij een licht gevoel van verliefdheid. Op de taal, op veel van het gepresenteerde werk, op de poëzie die daar boven de bladzijden hing. Hoewel de Friezen in Nederland wonen, kreeg ik het idee dat er een heel nieuwe wereld voor me werd ontsloten. Een wereld die ik voorheen wel vermoedde, maar niet wist te liggen. Sinds 2004, het jaar van verschijnen van de Droom, probeer ik bij te houden wat er in de Friese poëzie gebeurt. En in 2006 heb ik zelfs voor uitgeverij BNM 4 tweetalige bundels mogen begeleiden. Uitgaven van Elmar Kuiper, Jabek Veenbaars, Abe de Vries en Cornelis van der Wal. Met de 2 uitgaven die vandaag verschijnen bij mijn eigen uitgeverij neem ik de draad in samenwerking met Hotsum weer op. De taal is gans het volk, zeiden de eerste Vlaamse nationalisten. Het is een kreet die tegenwoordig niet meer los kan worden gezien van rechtsnationalistische tendensen, maar als uitspraak klopt het wel. De Friese taal is, net als het Nederlands voor de Vlamingen, meer dan alleen maar een taal. De onderlinge verbondenheid die de taal tot uitdrukking moet brengen, is waarschijnlijk grotendeels fictief. En toch maakt de eenheidstaal een gezamenlijke literatuur mogelijk. Een jaloersmakend gegeven, zeker voor iemand die uit een provincie, Limburg, komt, waar elk dorp zijn eigen dialect heeft en er dus ook geen gezamenlijke literatuur is. Vandaag houden we 2 boeken van 2 Friese dichters boven het doopvont. Omdat Hotsum en de Contrabas de poëzie niet alleen willen voorbehouden aan het Friese lezerspubliek, is er gekozen voor een tweetalige editie. Ik weet dat het werk van de Groot en de Vries een breed publiek kunnen aanspreken. De lyrische poëzie van de Vries en de in een bedrieglijk parlando opgestelde, indringende verzen van de Groot misstaan in geen enkele zichzelf respecterende poëziebibliotheek. Ik begin er al van te stammelen. Naast het werk van Tonnes Oosterhoff en Esther Jansma, om maar eens 2 willekeurige namen te noemen. Hoewel, waar staan die poëziebibliotheken? Wie koopt al die bundels eigenlijk nog? Het is een communis opinio dat de poëzie in crisis verkeert en de verkoop van bundels stort vrijwel helemaal in. Op woensdag 30 januari werd bekendgemaakt dat de verkoop van poëziebundels in Vlaanderen sinds 2007 met 50% is gekelderd. De gemiddelde bundel van de zo ongeveer 100 verschillende bundels zet 200 exemplaren weg. Daar wilde ik mij echter liever niets van aantrekken. Integendeel. Ik ben ervan overtuigd dat juist door het uitgeven van niet-courante artikelen op den duur een markt gaat ontstaan voor die artikelen. Dat is een optimistisch, misschien naïef standpunt en het vereist de medewerking van de boekhandel, die er bijna niet meer is, en van een trouw lezerspubliek dat soms ligt te snurken. Gerrit Komrij schreef ooit, citaat, neem me de poëzie af en ik ben een brievenbesteller, een defecte toerenteller, een man zonder toverstaf. Einde citaat. En het lijkt er meer en meer op dat het grote publiek zich daarbij heeft neergelegd. Net als veel mensen uit het vak. Uitgevers, recensenten en kopers voorop. Dat gaat in tegen de geest van verzet die uit poëzie spreekt. Poëzie is tegen beter weten in de hoop. Desnoods richting het niets of rechtstreeks richting de dood.
Daarom wil ik graag eindigen met dit citaat. Voordat morgen vroeg de zon komt en mij brandt, weer met een koud vuur dat ik niet verteren kan, schrijf ik in het eilandzand mijn doopnaam nog één keer als de dichter van het postscriptum. Ik dank u voor uw aandacht.